men in Duitsland maar niet uitgesproken raakt. Wij trouwens ook. Palplaats, Ronaldo. Buitenspelers bij PSV zijn belangrijk, zegt Aad de Mos. Daar. Ronaldo meldt zich goed hard erin met de bal gespeeld. En dan... Ronaldo kwam even naar de bal toe en dan demareert hij. Aannemen, overmeldt zich heen. Doelie let goed op het winkeltje. Linskens, goed gedaan, goed gecorrigeerd. Wouters was even uitgespeeld. Overtreding van Meldzieg tegen Ronaldo. De stopper die dus 2 weken terug compleet werd dolgedraaid door de toen nog 17-jarige Braziliër. Ronaldo nu vanaf de zijkant. Met Wurms en let op, Doelie staat daarachter. Dus altijd iemand die de mandekker rugdekking geeft. Vink. Hoekstra krijgt een kegel van Wurms. En die krijgt geel. Niels, Ronaldo neemt over. Ronaldo met Doelie. Grensrechte vlak voor een overtreding van Doelie. Maar ik had de indruk dat hij de bal speelde. Hij krijgt ook geel. Laten we nog eens kijken vanuit deze positie. Man en bal, beslissing is dus juist. Vink, die veel in balbezit is. Ronaldo. Goed gedaan op Hoekstra. Goed schot ook. PSV goed ingespeeld op Ronaldo. Een flitsende beweging. En daar draait Hoekstra door. Heel mooi. Ronaldo weer helemaal terug naar het midden. Nielsen Poussette. Nu moet Wouters pasen. Doet hij ook. Ronaldo. Probeert ineens. En we hebben van hem... Ronaldo, 18-jarige jong, nog weinig vernomen. Misschien dat hij Wouters, die het Duitse voetbal door en door kent. Na zijn periode. Nu vanaf het midden de positie die hij ambieert. Het inspelen van Ronaldo, die loopt op tegen Lupescu. Die gaat op de bom. Meldzich is hij daar kwijt. Lupescu, die eerst op zijn schoen gaat staan. Je kunt niet voluit op de aanval spelen. Je moet steeds op blijven letten. Niels maakt ruimte. Ronaldo, daar komt hij. Het is volbord. Wouters. Wouters. Goed toegepast. Toom stond buitenspel. Maar Kelleker staat geen onderbreking toe. Aanvallen. Hoekstra. Ronaldo. Waar blijft zijn kunststukje? Het komt niet. Door. Ronaldo, nogmaals, waar blijft zijn kunststukje? Vink,